Welcome. Welcome. Um, Waterman mensen, this is the month of April. In de month van April, je heeft mee te maken met a house, happiness and joy in a house. Sommige van jullie gaat samen wonen. En sommige van jullie gaat even samen gaan wonen met je nieuwe liefde. Of een nieuwe liefde ga je intrekken bij of hij gaat intrekken bij jou. Sommige van jullie komen uit en hoor iets over a young fish of scorpionage person op de workfloor. The logens en deceptiveness van this person. Mensen is nou van op de hoogte. Mensen komen achter wat deze person heeft gedaan. Okay? Now, energy in de eerste week in de tweede week is deceptiveness. And this deceptiveness have to do with a bank, financial institution, corporation. Mensen is now van op de hoogte, some sort of a deceptive play. So it's can a bank, financial institution, corporation, or some sort of a deceptive play with a company that have mee te maken met lenen. Geld, die now recognize that there was some sort of a deceptiveness. Maar jullie staan stevig in je schoenen. Ik ken een situatie around a house, around around a house, a corporation that have iets mee te maken met een house. En je wordt echt blij dat the informatie is now out and now mensen recognize that a bank or financial institution of a mortgage of a lending institution, there was heel veel deceptive play in this corporation situatie, okay? Number 7, 25, deceptiveness. Number 7, and it can have mee te maken met a scorpion. Okay, can have mee te maken met the scorpion in a corporation institution that create some sort of a deceptiveness. Number 7 is here, and it has to do with deceptiveness. Sommige van jullie kom daar uit in de laatste, de eerste en de tweede weken, and it have mee te maken met deceptiveness with a bank, financial institution, and it have mee te maken met geld. Okay, dus vanaf daar, right? Niet vergeten. Schrijf je nummer op 2, 7, 6 en 9. 2, 7, 6 en 9. In de tweede week in de derde week heb je nummer 42, wide open. Dat betekent dat alles is open nou. Je kan in whatever richting je wil gaan. Mensen dat have creëerd oneerlijk spelletje, it is now wide open. Mensen is now van op de hoogte. Mensen recognize the foul play. Mensen is now van op de hoogte. De mensen that create some sort of a problem op the workfloor at your house. Die have gebroken in your house. However, it is a situatie dat alles is now liggen op tafel. Geen meer geheim. Mensen is now van op de hoogte. Some sort of a undesirable situatie dat was gebeurd. Het heeft mee te maken met geld en hoe mensen aan zijn geld komen. En mensen is nou van op de hoogte. Number 6, 42, wide open. Dan als we kijken de derde week, in de vierde week, we hebben de energie van nummer 9. Ziek. Ga op zoek naar de waarheid, de kern van de waarheid. Ga even op zoek de kern van de waarheid over a young ram, Leo of boodschap person, a fish slave of a scorpion person. Ga even opzoeken de kern van de waarheid over deze person. Een eind komt voor deze twee jonge mensen, omdat mensen is nou van op de hoogte. Some sort of informatie komt uit over deze mensen en een eind komt. Dus 9 is over ziek. Het is de energie van the hermit that bracht licht on a corporation institution and on a jullie mannen. Jullie mannen komen achter some echt vital informatie dat je was op zoek en je krijgt het
in de derde week ga in de vierde week. 9, een eind komt voor sommige van jullie mannen, of een eind komt van some soort van onderzoek dat sommige van jullie mannen hadden uitgezocht. Oké? Dus we gaan even kijken. De energy dat is hier is geluk. Geluk voor sommigen van jullie. Geluk met een nieuwe liefde. Geluk voor sommigen van jullie dat je gaat even samen wonen. Geluk in huis. Geluk komt terug in je leven. Geluk komt echt op met een huis. En some sort of unconventional issues op de workfloor. In a house, it wordt gebalanceerd. In a corporation institution, it wordt gebalanceerd. Nou, we gaan even kijken. We hebben 4 weken. We hebben in de eerste week, het is de week van the founder. The founder is the manager, is an author and figure. And a bank financial institution. Deze man is the manager of a bank financial institution, is zeer emotional, omdat mensen is nou van op de hoogte wat deze person heeft gedaan. Mensen is nou recognize dat een Scorpion man heeft iets mee te maken met heel veel geld. En mensen is nou van op de hoogte wat deze Scorpion man heeft gedaan. Heel veel van jullie zijn emotional. Misschien het was je boss, je ex-boss. En de mensen hebben recognized dat deze man heeft niet betaald. Of deze man heeft career heel veel problemen. Is een zakenman. Dat heeft some sort of oneerlijk spelletje gespeeld. En jullie staan stevig op in je schoenen. En dit is best wel goed, oké? Dan hebben wij een situatie met de houseboss of zo. En ik zie dat je krijgt some sort of offer on a house. Omdat mensen recognize dat deze houseboss probeert some sort of a false play te creëren. Het is een Ram Leo of een zakenman. Deze Ram zakenman heeft some sort of a falsheid gecreëerd. Mensen is nou van op de hoogte. A bank financial institution heeft gezien dat deze man heeft een hypotheek onder iemand anders naam. Mensen beginnen om echt achter te komen. Some sort of a false speling van een Ram zakenman. En wat een Ram zakenman heeft gedaan om some sort of a zaken te krijgen onder valse benodigdheid. Mensen is nou van op de hoogte wat deze zakenman heeft gedaan in een corporation institution, hoe hij heeft data documentatie gefalsificeerd om even een nieuwe start voor zichzelf om te krijgen. Mensen hebben alle informatie nou en is van op de hoogte. In de tweede week, je hebt een rare energy. En sommige van jullie hebben iets mee te maken echt met een bank financial institution. Fear van Pentacles, altijd. Wanneer deze twee komen uit, is een financial institution. Waar mensen is nou van op de hoogte. Wat een young visgreep of scorpion person heeft gedaan. Oké? Mensen is nou van op de hoogte dat een young visgreep of scorpion person in een corporation institution heeft iets gedaan om geld te krijgen onder valse benodigdheid. En ik zie some sort of onderzoek komt binnen waar mensen is nou van op de hoogte wat een young visgreep of scorpion person heeft gedaan. A bank financial institution recognized the false play and the falseheid van een young visgreep of scorpion person. En hoe deze person heeft geld onder valse benodigdheid gekregen. Mensen nou zit de puzzel in elkaar te zetten. Dus this is echt a bank financial institution. Recognize what a young visgreep of scorpionetje heeft gedaan. Deze person was on the zoek voor heel lange tijd. Omdat mensen diegene niet geloven wie ze zijn of was. Succes met de corporation institution. Omdat geld komt terug naar jou. Groot succes omdat this corporation institution is nou van op de hoogte. That there was some sort of a oneerlijk spelletje met je geld. Of
dat geld was van jou genomen. Geld dat moeten uitbetalen was nooit uitbetalen. Dus corporation institution. Succes is hier omdat deze corporation institution gaat even zorgen dat je krijgt de geld terug dat was van jou achtergehouden. Als je bent van plan om een mortgage om te nemen of een hypotheek om te sluiten, ja, ga daarvoor. Het gaat je best wel lukken. In de derde week, de energie van de ogenprinses. Als de ogenprinses komt op in de derde week, some sort of a geheimhouding over a house or in the house komt out. Dus zeg maar dat de kinderen had some sort of a geheimhouding thuis. Het komt allemaal uit. Some sort of an emotional situatie, maar het is positive. Is positive emotion over a house. Omdat mensen is nou van op de hoogte. And so it says there was some sort of a secrecy around a house. And now mensen is nou van op de hoogte. And recognize that there was mensen that have some sort of a geheim over a house. And now it is now out. And it is positive. Omdat heel veel van jullie worden blij. Ik ken ook geheim dat was gehouden op de workfloor. Het is nou out. Jullie zijn echt blij daarmee. Emotionally blij daarmee dat de informatie is nou out. Dan mensen recognize de leugens. Dat was in a corporation institution. De oneerlijkheid dat een corporation institution heeft gespeeld voor heel lange tijd. Het is now out. Sommige van jullie hebben mee te maken of sommige van jullie was degene dat trekt aan de bel dat mensen beginnen om te bekijken. The geheim of a fishgrave of scorpion person is now out. And deze fishgrave of scorpion person probeer some sort of a new offer te krijgen of some sort of a some sort of a aanvraag of vrager. En dat is hoe ze heeft deze person gepakt. Deze person probeert some sort of a aanvraag in te geven. En hier is hoe die heeft deze young fishgrave of scorpion gepakt. Omdat die recognize dat dat is niet degene. Okay? Dus deze person kunnen in een institution, corporation werken. En hebben data en informatie of intercept of access data en informatie. Mensen is nou van op de hoogte. A balance wil nou creëren. En de geld komt terug. Omdat ze gaat even stevig in zijn schoenen staan. Dat een fishgrave of scorpionetje. Alle geld dat was genomen van je account. Van je bankrekening. Alle geld dat was genomen van je bankrekening. Of je een bankrekening was opgezet in je naam. Ik zie dat mensen is nou van op de hoogte. En alle geld wat deze young fishgrave of scorpion hebben op zijn bankrekening gaat direct naar jou naartoe. Omdat ze recognize wat deze person heeft gedaan. En hoe deze person heeft access, data en informatie. De leugens is now out. De leugens is now out. Jullie man komt achter wat je partner heeft gedaan. Jullie man heeft nou gezien wat een jonge kind gedaan. Of je partner. En leugens is out over je kind. En some sort of a undesirable play. Mensen is nou van op de hoogte. En recognize dat sommige van jullie a young person have creëerd heel veel problemen. Sommige van jullie is je liefde, je lover, de liefde, je partner, have gelogen en je bring balance back in your world, okay? Dus het is heel veel dat gebeurt in deze maand. Dan als we bekijken, a bank financial institution recognized that a fishgrave of scorpion person have geld genomen om de valste benodigdheid. Ik zie dat je bent blij dat het is allemaal uitgekomen. Ik zie dat sommige van jullie je boss ga je helpen of een manager in een bank financial institution ga je helpen. Vanwege de geheim is out over a financial institution. Dat there was some sort of a geheim dat mensen hebben geofferd of
aangevraagd iets van een corporation institution en deze persoon is gepakt omdat ze recognize dat deze persoon is niet de juiste persoon. Here recognized by the fear, happiness, face dat iets is nou boven water gekomen. Geluk, face dat een geheim dat was gehouden en de leugens that was around a young fish grave of scorpion person is now out. And it is over heel veel geld dat deze person heeft genomen om de valse benodigdheid. Mensen in een corporation institution, a bank, mensen in a bank or a financial institution now recognize the leugens and deceptiveness van een fish grave of scorpion person. En het onderzoek is nou over, omdat ze recognize dat fish grave of scorpion person is niet de juiste person. En deze person heeft gecreëerd heel veel problemen en heeft geld genomen om de valse benodigdheid. Dan informatie. Informatie, heel veel informatie komt uit. A corporation institution, de geheim is nou out. En mensen, heel veel vergadering, heel veel conference call, heel veel omdat mensen nou kom achter some sort of a geheimhouding in a corporation institution that was there and some sort of unsavorable spellage. Then we zien a bank financial institution recognized that a young fish grave or scorpion person heeft gelogen. Conflicts. It come up as a bank financial institution. Heel veel conflicts omdat ze recognize dat een fish grave of scorpion person heeft gelogen. En de mensen is nou van op de hoogte. En de mensen staan stevig in zijn schoenen omdat ze recognize de oneerlijk spelletje of a young fish grave or scorpion person. Dan we zien de energie van jullie mannen bracht some sort of onderzoek tot een eind omdat jullie man heeft gerecognized dat een young fish grave or scorpion person in a corporation institution have gelogen over heel veel. Have some sort of aanvraag ingestuurd om de valse benodigdheid en nou jullie mannen of boss of jullie mannen recognize de unfair spelletje dat deze young person gebruikt anders mensen informatie om even bij veel data en veel geld kunnen bijkomen. En ik ken een situatie waar mensen recognize dat deze young person have a corporation institution of opgelicht heel veel geld om de valse benodigdheid en it is now out. Dus echt, dames en heren, je kan het best wel hier zien. Daar was heel veel conflicts. Heel veel conflicts, heel veel conflicts dat komen op, heel veel informatie dat is nou boven water gekomen en het eind komt hier aan, omdat mensen is nou van op de hoogte de unfair spelletje dat een young fish grave of scorpion have creëerd. Dan wat zien wij hier is de 7 van vals. Dit is de 7 van emotion, over geld en de aanvrager. Sommige van jullie man hebben geaanvraagd voor je geld terug. Of echt te bekijken wat is daar aan de hand met je geld. Omdat je hebt geld missen van een bank financial institution. Je gaat even vragen. Mensen gaan dieper om te bekijken waar is je geld. Mensen is nou van op de hoogte. Here, a bank financial institution recognize the leugens and deceptiveness van a fish grave of scorpion person. Sommige van jullie is je lover, je geliefde. Mensen is nou van op de hoogte wat deze person heeft gedaan. Misschien deze person werkt in een bank of financial institution. Mensen is nou van op de hoogte dat de grave person heeft creëerd some sort of a undesirable situation. En mensen is nou van op de hoogte achtergekomen de leugens en deceptiveness van a grave person. En wat this person heeft
gedaan. Oké. Dus dames en heren, nogmaals. In de eerste week, you have a authoritarian figure, a corporation institution. This is your boss of some sort of a bank financial institution. And here is geheim, dat was gehouden. Now it is now in balance gekomen. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Dames en heren, ik ga het even zeggen. Bedankt voor de terugkomst. Niet vergeten, thumbs up. Ik spreek jullie volgende week. Namaste.